Hi, welkom bij de tweede aflevering van het tv-programma Regio Venlo Hoofdstad van de Smaak. Vandaag zijn we te gast bij het evenement Kom in de Kas. Dat dachten volgens mij meer mensen, want het is hier hartstikke druk. We staan hier in de kas van Geurts en hier groeien kersen. Dat is op zich ook al heel speciaal, er zijn er maar heel weinig van in Nederland. En we hebben vandaag nog een vlaaienwedstrijd. Ik heb speciaal niet geluncht, dus ik zal zelf wel even dat proeven voor mijn rekening nemen. Dus ik ben heel benieuwd wat we allemaal gaan zien en beleven vandaag. En ik zeg nou, kom in de kas. Waar hebben jullie het nou over? Over de aardbeien? We hebben het over de hoogte van de kas hier. Waarom dat die zo hoog is, terwijl in wezen maar een klein gedeelte benut wordt. En hoeveel kilo halen zo per meter, per lopende meter eraf? Een voorjaar om deze tijd plus minus 8, 9 kilo per vierkante meter. Hey, ze zijn al bijna rijp, zie ik. Ja, deze is al rijp. Het is een prachtige aardbei. Ah, je mag hem proeven. Ah, lekker, ga ik doen. Heerlijk, nou dat is echt prima. Ik doe mij maar een bakje. Daar doen wij het voor. Hey, ik zie hier allemaal water hier boven in die kas eruit komen. Wat is dat voor? Koeling, plus dat de luchtvochtigheid op peil blijft. Met regen eigenlijk ieder 10 en anders ieder 14 dagen. Ja, En een kenner volgens mij, of niet? Nou, ik ben al pasbode geweest dus. Dan weet je alles. Hebben jullie ook al veel opgestoken vandaag? Nou, deze kas heeft mijn man vroeger gewerkt, toen was het een rozenbedrijf. Dus vandaar dat het voor ons bekend terrein is. En deze materie is weer helemaal anders. Dus wij laten ons graag informeren. Ja, het is echt heel bijzonder hè, kersen in een kas. Dat zeer zeker, ja. Dus daar zou je vroeger echt niet aan kunnen denken dat er kersen in de kas gekweekt worden. Dat heeft ook zijn voordelen natuurlijk. Je hebt geen last van nachtvorst. Vogels kun je tegen beschermen. In smaak of in kwaliteit zijn kaskersen veel betrouwbaarder. Die zijn van de eerste tot de laatste kers in het kistje. Zijn allemaal goed. Zijn allemaal, want ze hebben niet buiten gestaan. Ze hebben geen wind gehad en geen regen. Dus ze zijn heel betrouwbaar. De klanten zeggen, als je daar een kistje van koopt, die kun je tot de laatste kers. Zijn allemaal goed. Het grote voordeel in een kas is, maar ook in een overdekte teelt buiten, is dat je de kersen, als ze rijp zijn, nog 3 weken kunt laten rijpen aan de boom. En dan krijg je allemaal bonbons. Die zijn zo lekker en zo dik en zo mooi van kleur. Daar kun je je in spiegelen. We hebben geluk dat onze boomkweker Fleuren, die zit op steenworp afstand. Dus die kunnen goed bijspringen als het nodig is en adviezen geven. En het bijzondere wat ik hier net de mensen vertelde heb, is dat in 6 maanden tijd die kroon gegroeid is. Met behulp van mensenhanden, door te pluizen. En dat die boom zelfs in die tijd een paar bloemknoppen gemaakt heeft. En door te pluizen, wat is dat? Pluizen is eigenlijk een groeitak. Het groeipuntje eruit te halen. Dat wil zeggen, even drukken dat hij 3 weken niet meer in de lengte groeit. En als hij dan zijn energie niet meer kwijt wordt, dan geeft hij dat opzij. En als dan de bijen lekker vliegen en bestuiven, dan heb je het volgend jaar heel veel kersen. Brando's in the forest, and Nancy's in the flood. The black swan makes a pirouette. The gods cry from above, and all the rain keeps. En die zijn niet gevaarlijk, die bijen, zoals ik die hier zo... Gevaarlijk. Ik moet kijken dat de mensen het niet allemaal zien. Maar dan kun je zo de hand opleggen dat het gebeurt. Goed. Ik kan het. Ik kan het ook. Ik kan het ook. Vorige uitzending hebben wij het gezondste kindermenu gekozen bij Coccherelli. En al deze kinderen hebben daar aan meegewerkt. En wij willen nu eigenlijk eens eventjes gaan controleren of dat ook hier bij Château de Rail op de kaart gezet is. Jongens, jullie hadden daar een plan voor bedacht. Hoe gingen we dat doen? Nou gaan we kijken of ze dat echt op de kaart hebben gezet. En gaan we het zelf ook aan de chef vragen. Dat was heel snel. Wij zijn van de Kidsproof Controlecommissie. We hebben net de kaart al gezien, maar we willen even checken of het echt wel klaargemaakt wordt hier. Ja, maar natuurlijk. Wij zijn Kidsproof hier. We hebben alle asperges hebben we alweer geschild. Zie je dat? Een hele kist vol. Dus kom maar op met die kids. Wij zijn er klaar voor. En jullie lusten de asperges toch ook? Ja. Ja, hè? Dus vandaag kom in de kasdag, toch?
Ja, zullen we eens in de kast gaan kijken hier, of de kruiden er ook zijn. Is het lekker warm? Ja? Zo, het lijkt wel zomer hier in de kas. Ja, hè? En wat hadden jullie van kruiden dan op jullie gerecht? Platte peterselie. En wat staat daar? Een heel veld vol platte peterselie. Vinden we dit restaurant kidsproof? Ja. Zo, officieel kidsproof, chef. Kijk, nou fantastisch. Ik En ben erg trots dat wij als eerste restaurant een sticker op de deur mogen plakken. Vorige keer hadden we het over onze wedstrijd, wie de beste Limburgse vlaai ging bakken. Nou, vandaag is het zover. Er zijn al een heleboel vlaaien binnengebracht en de jury is langzaam begonnen met de keuring. Het ziet er echt fantastisch uit. Ik ben heel blij dat ik niet geluncht heb. Kijk, fantastisch. Moet hier tussen de kersenbomen in, allemaal op deze prachtige mooie tafel. Zet hem er maar bij, mevrouw. En mag ik dan meteen even vragen, wat heeft u gemaakt? Rijst met blauwe bes. Oh, heerlijk. Dus met lekkere streekproducten erin? Ja. En staat u al bekend om die vlaai? Ja. I took the perfect avenue down the road to both of you. Did I go Dutch? This is too much. We hebben hier de echte professional aan de vlaai. Dagelijkse kost? Nou, echt wel dagelijkse kost, joh. Ja, en de bakker die niet dagelijks even een stukje geproefd, hij weet niet wat er mee bezig is. Het ziet er goed uit, hè? Ja, dit is echt wel voortreffelijk. Wij bakken voor de kinderen en voor onszelf en voor kennissen ook wel eens. En met passie en veel liefde steken we daarin. Hè. Ik vind het nu al lastig. Ik heb er nu 2 geproefd en ja, ik vond die heerlijk. Maar het zijn 2 totaal verschillende soorten vlaaien. En in deze vlaai vond ik het heel lekker dat je het frisse hebt van de framboos, het fris zure. En het zoete hebt van het bovenste laagje. En dat vind ik een super lekkere combinatie. En het ziet er natuurlijk ook prachtig uit. Hi Sarah, de smaakmaker van deze uitzending, Kapelkeshof. Vertel eens wat meer over jullie bedrijf. Nou, het bedrijf Wijn en Golfdomein Kapelkeshof ligt in Grashoek en het is het bedrijf van mijn ouders. Voorheen was het een volledig agrarisch bedrijf en 7 jaar geleden is het geheel omgebouwd en eigenlijk geopend als wijn- en golfdomein. Ja. Ook hier in Greenport krijgen we straks nog meer wijnen. Moet je dan speciale druiven gebruiken om hier goede wijnen te kunnen maken? Nou, dat is eigenlijk aan de wijnboer waar hij zijn voorkeur aan geeft. Wij hebben inderdaad specifieke wijndruiven aangeplant. Dat zijn rassen die echt zijn ontwikkeld om in deze noordelijke wijnbouwgebieden goed te kunnen gedijen. En wat gaan jullie allemaal nog doen met de Hoofdstad van de Smaak? Aan het begin van de Nationale Wijnweek, dat is de eerste week van oktober, organiseren we onze wijnfeest. Oh, leuk. Ja. Dat is ook wel uniek, zeker in Pelemaat, maar ook wel in de regio. Eigenlijk kan iedereen langskomen. Hetzelfde als nu ook, kom in de kas. Je kunt eigenlijk langskomen. Je kunt zien hoe dat proces in zijn werk gaat. Je kunt een kijkje nemen in de wijnmakerij. En dat is ook juist een hele leuke periode, omdat dan de druiven, dat is eigenlijk de oogstperiode. Dus ja, dan kun je echt ervaren hoe dat werkt. En uiteraard nodig ik ook iedereen uit om van tevoren al eens naar Kapelkeshof te komen, om alvast eens een kijkje te komen nemen. Ziet er ook weer heerlijk uit, hè? Rijst de vlaai, die ziet er goed uit. Waar let u dan zoal op als bakker? Op de rijst, de gaarheid van de rijst. Je loopt niet de weg. Kijk, je kunt er een mooi punt van snijden. Zie je? En wat zit daarin? Blauwe bessen. Blauwbessen. Blauwbessen, rijstvlaai met blauwbessen. Echt wel een mooie combinatie hoor. Want kijk, de rijst blijft mooi staan. Is niet te vast. Kunnen we nog mooi indrukken. Ook qua smaak, echt geweldig. Nou mevrouw, u hoort het. Het klinkt goed, hè? Hier is de agenda van smaakvolle activiteiten de komende weken. Op een bedje van klei is een tentoonstelling rondom de collectie keramische aspergeschalen van Herman van Ham, gepassioneerd en gepensioneerd topkok. Uit de collectie zijn 80 schalen te zien uit alle windstreken van Europa. Tot en met zondag 11 augustus in keramiekcentrum Tienschuur in Tegelen.
Komend weekend is weer een mogelijkheid tot het bezoeken van Veldkeuken Pop-up Restaurant. Dit keer bij het Crescendo Complex, pal naast de historische Niedinskantoren. Vrijdag 19 en zaterdag 20 april om 6:30. Tijdens Bezel en Drakenvlucht, een cultureel en culinair evenement, valt er van alles te proeven. Bij de horecagelegenheden die meedoen, die hebben allemaal speciale drakenhapjes. Er is bijvoorbeeld drakensoep en er zijn drakenballen. En zo heeft iedereen wat anders. Ik heb een wijngaard, nou, maar kan bij mij drakenbloed proeven. En is de bedoeling dat de mensen lopen, fietsen met de auto? Eigenlijk fietsen. Zeg maar, het is een route van ongeveer, we hebben ook een route van ongeveer 14, 15 kilometer. En dan doe je 12 plekken aan. In onze volgende uitzending daarover meer. 28 april om 11 uur. Boerenleven op de Milsbeek in Pottenbakkersmuseum De Jacobsladder in Milsbeek is een expositie die een beeld geeft van de voedselproductie vanaf 1900 tot nu. Ook streekproducten worden onder de aandacht gebracht. En tot slot de Aspergeshopdag op 9 mei in Panningen. Asperges uit Peel en Maas op de Aspergemarkt en multiculturele kookdemonstraties. Aanvang op donderdag 9 mei om 11 uur 's morgens. En voor meer informatie over smaakvolle activiteiten kijk op regiovandesmaak.nl. Goed, de jury is nog druk aan het schrijven. Zijn jullie eruit? Ja, we zijn er over uit. We zijn met z'n drieën eens geworden wat de winnaar gaat worden vandaag. Ja. Nou, spannend. De bakker ook zijn professionele oordeel. Ja. Het zijn sowieso al fantastische producten wat hier liggen. Maar was er toch maar eentje die eigenlijk een beetje eruit sprong. De winnaar? De winnaar van de vlaaikeuring is geworden de Raspberry Kruimelvla. De Raspberry Kruimelvla. Nou, geweldig. Op de tweede plaats hebben we gekozen voor de Bienenstieg. De hoofdprijs is een cadeaubon. Voor 4 personen mag je gaan dineren bij Château de Rai. En natuurlijk de eeuwige roem. En volgens mij komt ze ook op de website? Die komt absoluut op de website. Het recept hebben we al opgevraagd bij Sander. Dat gaat hij zo meteen overhandigen. En dat gaan we samen met een mooie foto op de website zetten voor de mensen die het nog een keer na willen maken. Dus iedereen kan vanaf nu die lekkere vlaai gaan maken. Ja. En er is ook nog een tweede prijs, begreep ik net. Ja, omdat we de Bienenstieg-taart ook wel erg lekker vonden, hebben we voor mevrouw een kersenboompje. Maar die moeten we wel nog even uit de grond gaan halen. Nou, fantastisch. Wat een mooie prijs. Geweldig. Zo'n wedstrijd met streekproducten gaan we nou elke keer doen? Ja, dat gaan we zeker elke keer doen. Voor volgende keer gaan we iets met de tomaat doen. En we laten het over aan de creativiteit van de deelnemers wat je met die tomaat gaat doen. Je mag er tomatensoep mee maken, je mag een tomatentaart van maken, tomatenijs, een tomatensalade. Wat je ook wil maken met tomaten, als de tomaten maar het hoofdbestanddeel is, dan kun je meedoen aan de wedstrijd. Goed, terwijl iedereen een lekker stukje vlaai neemt, gaan wij afsluiten voor deze keer. Volgende keer zijn we in Bezel bij Drakenvlucht en dan is iedereen weer van harte welkom. Bedankt voor het kijken en tot ziens.